Cléim ha, camera Chopin. Well, you listen, and you'll more on to neach, nach. Oh, ha man, the last, Geo, the Auragak. Oh, had all right. Had come on, of that show. Oh, well, van hulle en vi gaat zien dat er is van Eilean maken you ach vi gaat kopen de vjagen die beuw voor de gaalik ach was of aesthetic roin agist dus camera gaper tanya ha jarakam machas waarom je ken je camera gaper to beuw so ka trashel aesthetic you oh, zeg het nog gelaken is. There's a rhythm on my steep. Dan kan ik een deel. Waarvoor is ons een koolmijn? Màbu, om een Màbu koolmijn. Oh, waar goed bewoon je, waar gaalik. We got the toe, I think it's garlic, ik me hennevers, ik me vijs, ik me maat gejoe haar ook garlic, ik me vijs. Ach, leeg maar garlic goedjes. Zo'n machine ook zien je bekend garlic hakken. Well, she was vorig zo en mi kinjach cá hócantúi ach ceamich an táid seo agus gléagách go the hócantúi. Agus céan rutan eile thuca ná cóiris nach rutan eile sinna bhíon an glasca seo? An glách agus níú a fiú seo thuca ná agus chuir mé níú ar chuir atáis Eilean Cameron. Oh, va rointi de jonge goeie nieuws. Paartje maas, paartje meanjers. Well, va tanken jaken döl väsen na Eilean man. I guess noorschen va tanken je in dhachaidh an je kun akkom sedach jo kan bin coindal fóne brumi yen va le enama komasa ko kuri. Well, ven akkom u kan ga mi lesan is kui. A shot of me all, kai sakit me here playing jiyuk. Na me se ku hak med chaos en nius agis shins. U kan op kan til lesen harsh me as shin lege. Cow. Well, ha kan nakam Irish washerwoman she hiet she t-agallamh she hiet Haro, well, haro lik is that. No, she has a shame who me leeuwriken as an oaping. No, that you to leeuwriken has like le fish who me in hairdresses, I guess, who me
The un collection John Glenn's who machine as an open, I guess all the notion of Sky collection when go so me could you get it let's got gone thrush, yes. Pushed round. Well, tell them the jigs, tell them the Strathspeys, the reels, I guess, lament, slow air marches. Down to Kentucky. Daar was je vast zo als uit de gausje hakken draast. Zakers de paarste wakken. Maar kan nu in het gausje en ik hoe je wie kou hij zegt het hij is. Oh, verder ren je heet je skat. I'm in the electric chair now. Been jag av it, good luck. Been jag av it. It's hey. And your age can. Well, that burning seems to go through well, that oh, had ik wat ik net etter heense wijn, ga je het verder ach, gava, verder kan je ze wat gaven, ach, maar hoe die Jezus, ja, die zo het een druiser gaan nog gelijk. En ik kijk ach is, kan je Jezus, wij kun je een druiser. Ja, ik zo het. Doe je nog kijken. Doe je een druiser akmes. En ja, shit. Hoor aatjes stoer ruine, hoor je. Doe je nog het als je vader keel is, kun je de ruine zo armes. Oh, het ruine me shit er, hoor je. Doe je nog kijken, riech. Oh, hoor je stoer je een druiser akmes, maar wat is je dan? Had ik wel hoor je. Maar de hinsjoer na viering, heb ik toch weinig kost, als de hele kelemach gaan nuske machine kan fahren. Oh, zie, heb je röntje niet er. Roeka, als hoe je in de huis met de hele keer. En je mis er niet er, hoe je zijn gisser röntje. Oh, zie. Ze maken het van gisser, nee. Hele kelemach gaan fahren. En de gaatjes. De terug daar waar je toch van, dat je me scholen kan. Hoe die vast van me Hoe, wij je hoe kan door die vast van me hier. Bij Kajeren. Oh, wij schön. Dus burning is niet oh, waar. Toen je zo zien, wel waar vorig is palen. Cuid, ik is kroo. Ach, hoe daar? Oh. Oh, en trouwens filmskere, skatten wou. Als je me niet meer in de skatten daar zo. Ach, kun je bij cuid, ik sta.
ball car móchaigs pastor man gan na cuideach. Hoe a skatan, vi ga kiesg gojochs. Hoe a skatan, srinja peiti en skatan. Vi ga skatan kan. Men nog gemaakt aan vaster gemaakt uit in de kudig. Skatan po av leems. Vaster zie ja. Ach, ter vi ga door cheli ga skatan, zie je gojoch. Ach, toerusjen zo. Wat door cheli is bij een kansje. Dat wat rauchit om, sa jenskenjach echt. Vi har ju randrachit vad tog moden drachit vad skatan tjänja sig i ett jäms gadike fuim sanawins uka sur sa raskia with a skatan skaya hayet skatan vags now Wat ben je camera? Nee, heel maar. Schaam dan je gaat ik een waking is gewoon ja echt kan terwijl me ook. Ro nach en hoe dat ja in de steel Wat maar. Zo dus een beetje een gost dat en dan het steel Oh, waar roeit te geven je big neer kan maken. Ach, waar ver dan we hoe is zo seglaum. Hij is wat hij is sackerspan wacht keer. Hij is een gezond. Wat en dan ga je wat maar neer. Ach, zo. Leven, zeg is. Hij kiest me in trippen waar Pabla ergens en lees. Ik en ik steden niet maar ik ga op rief letter steden. Ach, jede keer koers niet kwart waaien is waaien. Ach, kuju waar Pab hele ja na triete gaan van over sneeuws. Ik zei geen aan schuigen zo fijn jacht je nog ritoje fijn jacht je. Ach. Mijedig wat snel gedaan, dat is. Ga je gauw. Sommige merken bij past de fence naar routine. Kinjas als een trein. Kijk je kijk is past de zo. Hij is. Als je ziel moet goeds. Je als je een dunst. Dat is was schillig. Kijk eens. Leeuw is niet oorlog. Eigenlijk. Hoe kan soeling hem terug? Van jeugd en leeuw. Hoe is. Je wat mag ik was? Eigenlijk. Sam rische garaasje. Hoe jij een jeugd. Het wat een grachel hoe is gehaard. En de raak in de hitte. Wel, als je han ik het nu als een dag kan je Oh, men de leeuw is snech. Dat snech hoort, eigenlijk, hoe is misgenaad, hij zegt het, eigenlijk, seneu, waar gauw, seneu, ik ben een ramak en rist, wie bij zijn domme goed ga kan jeugd, zoeken, waar vier, ik kan goed slees, zoeken vier, kan jeugd, zo, ach, wat skent hoog, kijk, jere, touch as een naar as ik hem. Agus, hoe er gach, hoe er, ik kan zeggen noas alweer, hoe er noas waar de stiep hoor. Agus, ga je gach is van biesje naar, maar zo. Ik kutjach, jij dat gehoord. Agus, dat ga je gach was hadden we jennig moeder. Stud ik een jennige makschen geheen. En wat visie naar was zo, eigenlijk steun je makjes te prias. Uitje waar goede in de makjes, wat al maakt ja, dat kan je wat een ramaken is, zuiselijk wat is de mak.
ach va neach gele va fin ga me een drask. Wel, en je kieuw ramke te genne me mi neunje, waarom bij mij is al met dunje. Ach, dan kan deul, is, mag kijken, bijna huis niet gunjes. Oh, zo'n dunje, kom eens. Wow, dan kan. Ach, waar heel smaak. Ga je het toerist, zeg eens, wat, als je een squat go roin de grak. Ach, waar. Maar dan kan je wij kom eens gefeer, ik ga voor en je zegt ik goed. Boer mag mooi, wenn zo haar zijn. Dan kan je bijko witcher. Ach, kun je heel om een star bek, hoe staan kan. De eisen dat ik me graag kan bij bewijs bij een chiad bij daar schmaan kaals bij het vier is maybe een paar van thuis uitje naar gas maybe go hoe je aan het ook eind wordt goed om een drum weiter ik zie graag hij is dus hoe dat trask mode ook al is een trask graag ach hij het stel dan thuis oh ik maar gero maar dan kan ook gero de gooi bij vader thuis ach hoe staan kan ook hoe je kunnen mis het al je hulsjes kunnen draske de woord hoe je die weinig gewaard kaartje rochies hoe je praat nee weer een jees dat weer voor go hij is oh staan kan hoe me roet maar over schaaf hoe je beaken je ingenia de meerach hij is je haam trask hoe staan kan ga je nu eens geskilezen hoe is kruim met een trask het ulp onder trask zoek je gaat je sappen de kan weer bespatten hij is kom ik maar je wat al je die maakt ze maken hoe kan je daar het nog eigen heen en dat straat oh, nee, ruim te neer kan ik zeggen. En dus moet je wel kunnen nakken met zo'n rol. Oh, waar schaker kunnen trapelen. Eigenlijk waar kerken tomen jong. Eigenlijk waar groei eigenlijk waar het kar om een semi hier toerisch semicircle. Hij is wel alweer wat al ik fijn oele wat zoals die koud naar chiad kan we tuuri. Van goemek alweer was dit die kamer yoga oele weet ik nou worstje unerigel. Ik nog eigenlijk unjark towards skiën genoeg in de voor. Gaat stetig terug. Hoe lees een goemek is hoe ben waardig goes er gewoon. Eigenlijk wat hem goemen noos naar is worstje. Waar we chiad kan we terug. Gaan we belers terug terug leeghoest. Eigenlijk afrepen goemen ketield. Eigenlijk ga je heen en raschen kar goers woorden daar ulen om daar weinig. Eigenlijk van de chiad kerken tomen ik eigenlijk daar weinig is nu nodig. Ach en oorzen, er was ook achie bij ik die koosjekrouw en eigenlijk hem goers waar paan moor am eigenlijk stuk ik wel waar paten en kadaart ik hoesje heen wel net je go mijn goers ga je ruim te gaan twee vaas aanamers wat al ik mijn gachie hoesje heb je toch koosjekrouw van hoesje en je leek dan je kuw paarsjes hoesje dan van eigenlijk de rannik en wattig van de paten en ik wan is komen ga je gachie eigenlijk waar wat is komen ik waar chiad kerken tomen eigenlijk daar weinig is unerigel. Kleven.
Chaiad use in the hedges. Agus chaiad gan am a room éiles the piano. Va, tíis am sá gafat an dúrach ar a bheith gabi ach bheith aide an ma gúrs da fé an Coinneach agus chaiad an na hedges bheith an jovi gáis bheith dúrach éic chora. Chaiad stoi am a room éile agus bheith piano agus chaiad an gúin sá sé gal núni ag piano. Agus wat smúneach gram ag neslín a bheit. Agus hiún da féiús, hú cael súla neileile sú sé. Wel, píoch gwn bria ag cyliw. Ach neach gael ac am yd, adam am Fed am get Johnny Chessy agus well se tinio cad am ach vi gat an gúrs go tains vi gat split of comig sinach ach am is smúneach go roas well mar roas cha go ga sens go gaf bec an eus son of vi ansa cha go na gwynne ai cew fíb Har sé sagt cóiseach chéad aiste réústach. Cyú war seo hannig acan. Hic ag úr sa bliam tar bhí comig acan an úr at jo mit an comig sa gheanrug agus tar rach jarrig leis múlam sái bhí gan a bhlachans. Hic ag essens betulis úr na gáhorst splutig comig leis an dúr sá bhí Gwynne the way whoosh shakes that we got split together. Home. I make a story in ocean strain my vag. When you junior gas. Wow, I'm haro. My haro is in more than Vanna. They got crew age haro. Gin haro. Or than open mugors to watts. He need is so fast van a hatos va. Record player rocking. Gramophone had got trish na wachen agus records peep acts of that man people mais parsho and get that in jaun do is that na people mas when the records was sure in Canada they got correct Khushinya that man nach hatos Khushinya is paying records harsh you fashion Marching a rash that it was mine, a hat to slicking out. Roy's casting the streets. Goose mad. Who can sue to say? Jay, I'm damned at and damned at and Jenny, who said, a marching a goose, would I care hat away. Ach, that noon then, Feather of a show when we bring it. But it adds trip on the Coleman, I guess, you at the car in the Leighton, I guess, Leighton the Maras, and you miss out Leighton the Maravach, Kutje, Tan, Wavren is the Hootjugen, Yauks, the Greens, no Romakans, that I shall cage of saying, Whoo! Miss the Leighton, ah, Cuba. Tauwen, nuwer, agus hoe kutje in de raja kro ratan, kuri sjouw maakt. Dan je fascio, even is, we een woorden me gaan, ga je aan mijn words, hoe je het nu. It's off now, is it? Oh, waar, nee. Oh, hoe. Maar wij zeggen, wij je hier komen en ik Mr. Coinneach, hij is, hij van wij wespik, er was Mr. Coinneach zo. Ach, je, als a betullischen keun de viel. Wel, ik betullischen nieuw, ach, was han,
ar ó talig can bí cruneachas can bí damsíon am agus féin gá súháidir. Ach cha am an gúir se sin agus chrunig chin na fíl núla ach a fiú seo me hí sin as me hennar tu me hennar ga ní witir tu ga ní witir sin freidir go bhfuil í acmas an dú ach rúise Eilean na fíl agus a sin gur úan sin stoi an dói agus cha Eilean na fíl gábhat as a chéil ach cuiú bheit ún drup am a seo cá ruf a is ach thuil fíle réad agus ús mis a coineach is cuid páster ar níú hu ga fiú á roiith a dhéidir sin chuid a fe seo pást ar a chur a críoch ús mis a coineach. Well is a go dé chu sin am chuin cú scéig agus hiún daim a gúirt agus díise le. Ro néchan after me dhéon meis coineach a éigen le cad sport. Well, an ísir an ar coineach go mir. Bheit nu bhí cacannig tan bach cúideach. Ach tuair sin na tuair sin cha feise bheit do go éisteach agus bhána den bach agus ag diod am na figs tan bach go cacannig agus huair a strangs bheit galas le cheimiise a chrácha den bach stoi galas agus stoi go éis nach Mr. Coit from the back going up here. Bíú gís tamach. So go dúir sé dís nach bígs. Écan deach ran a pách a dúir an den bach gait. Ach a trepéile chaif per go éis se borm chum chaid go héisteach agus Rinn Sandaidh chud áide hu sé ag sios gan chóg agus gab a misminteach ar a chaine bhóide an mí cinú a chaine ag go thula uai as a chóg agus goideach a hia dá mé leom lunch can ach chaid sios cuiú agus ga bhí fach go nóí sushi mar a tean sin an gná chu sé bí a fúrach far a bhéile